Ja, daar zijn we weer. Hallo. Daar zijn we weer. Nou, hé, ja. Hé, doen we dat eventjes op de dinsdagavond, toch? Ja. Zo. Even rijden. Samen. Ganghuis, als het goed is. Ja, we zijn in het ganghuis. Dus, God, toppie. Mooi. Eens even kijken. Even kijken, staat dus een radio toch? Porto 32 als het goed is. Radio. Frequentie. 230. Zo toch? Ja. Ja. Ja, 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 ja. En dan weer slash radio. Hallo? Hi, mevrouw Trap. Hallo, welkom. Hi, hoe is het ermee? Hi. Moeten we even gaan kijken voor het slapen gaan? Oh, ik zie iemand lopen. Zag je wat lopen? Buiten, zag je dat? Je ziet me niet! Even omkleden. Echt waar? Kan dat? Wat zoek je eruit, hè? Dat ziet er ook niet uit. Eigen kleding. Standaard. Nee, dat ziet er ook niet uit. Eigen kleding. Ja. Hallo. Oh, hoort me niet. Hij hoort me niet. Hop hop. Nee. Je moet op slot. Niet op slot. Zo. Een voertuig. Om. Even kijken waar die in zit, want ja, is goed. Waar ben je dan? In Discord, waar ben je dan? Discord, ik zie niet in Discord. Waar ben je dan? Ik in mijn mooie autootje. En hoe is het met mevrouw Trap? Alles goed met u? Hoe was uw vrijdag? Was lekker rustig? Wel fijn, hè? Ja. Oh nee, wat is het andere doen? Shit. Dan kun je pas.
hier op. Ja? Hallo? Hallo? Oh nee, dat kan niet, kut. Nou, laat, oh wacht, doen we deze even zo. Om mijn eigen auto te pakken. Oh, het die valt zo naar beneden. Zo. Die zo. Die zo. Hop hop. Hop hop. Ronny. Hallo. Heb jij geen game geluid of zo? Jawel, ik heb een game geluid, wat hè? Hoezo? Hoor je niks? Ja, ik praat heel de tijd tegen jou in game, man. Ja, net bij het huis. Nee, nou ook. Oh, wat? Ik hoor jou niet in game, dus. Ben jij namelijk aan het spectaten? Oh, ben je maar aan het spectaten? No. Ja. Hoezo? Oh, ja, jij bent ook admin? Ik ben sinds net ook admin, ja. No. Lekker hoor. Lekker hoor, allemaal admin, zie je ook de. Ja jongen, Vitalien neemt de stad over. Ja. Echt hoor. Waar is Speedy eigenlijk? Die ziet het niet. Die Speedy? Ja, Speedy. Ja, die zit wel enkel in de andere Discord. Maar. Mm. Want hij is toch ook een streamer? Weet ik veel. Dat is goed, dus dat hij zoiets zei, maar. Ja, maar zeg van meer. Nou, ik heb in ieder geval nu mijn bodycam aan staan, dus ik ga eventjes gewoon die plukken en zo, snap je? Dus... Ja, dat is prima. Dat andere ga ik daar dan even niet doen dan, want dan... Ja, wie komt toch geld binnen, toch? Daarom. En dan kun je nog een beetje nog wat... Volgens mij is het steeds, moet je dan steeds switchen, camera's, dat is, ja... Kan wel, maar... Ja, nee, ja. Uiteindelijk gaan we... Weet je, het is uiteindelijk gaan mensen toch hopen van, oh, hij maakt vanmorgen een fout en dan weten we waar alles zit, snap je? Ja. Zo denken mensen altijd. Wat scheelt? Ik lieg er gaat niet op. Nee. Het is echt kut, jongen, dat die deur ook in dicht zit. Een verkoop. Ja. Ja. Ik krijg normaal altijd van Vattenfall, hè? Van warm water toch? Krijg toch altijd geld terug, hè? Ja. Nou, vandaag heb ik even een jaarafrekening gekregen. Of ik even 200 nog bijbetalen. Jo. Wat een gek hier. Maar van Koor kunnen we nou 20 dingen op zak hebben. Oh, serieus? Dat heb ik gefixt. Oké. Okay. Ik zeg tegen die jongens, want ze waren bezig met dingen in de server, want ja. Elke keer ging de server ook uit en zo. Yes. En ik zeg tegen hen, ik zeg die kok en zo, kunnen we die inventory niet wat groter maken? Ja. Oh, wacht maar even, zegt hij, ik zet dat je wel meer op zak kunt hebben. Prima. Ja. Echt, hè? Ja. Nou, dat scheelt een stuk, hoor. Dat, Nou ja, elke keer is dit een kleine aantal en alles, dan... Nu heb je iets meer, dus... Hoeveel kilo kan in jouw kofferbak? 60. Lekker.
Ja. Mooi met z'n tweeën doen. Ah, jongetjes. Zo mijn auto erbij halen. Dat we allebei de auto's vol gooien. Ja, toch? Ik niet, dat is om 9:30. Ik dacht dat het te later was. 9:30? Ja, gaat wel erg hard. Het is precies zijn 21:19. Ja, neem nu niet meer. 21:20. Ja. Dan ga ik even, Echt, hè? Ga ik even mijn broekzak leeghalen. We hebben trouwens nieuwe sloten op de deur. Ja, dat zag ik hier. Die wel een stuk beter zijn. Ja, de logo is alleen een stuk groter. Ja, maar ja, we kunnen nou van afstandje met de auto die deur open doen. Oké, ja, dat is wel handig. Ja. Dat is wel chill. Ja, dat... Mij boeit het ook niet zoveel dat er mensen weten dat je iets in een gang of zo zit. Nee, ze hebben toch geen toegang, dus... Daarom. Iedereen mag wel weten dat we hier zitten. Daarom. Nou, dat was gisteren wel even lachen, hè, met die politie, jongen. Een huisinval. Lopen er binnen, papapapapap. Maar hebben jullie ook... Hebben jullie weer verloren van hem gisteren dan? Gisteren, nou ja, moet je het zeggen. Hij was steeds verder weg. Maar we waren hem kwijt. En toen zaten we gezegd: ja, waar zit je dan? Ja, waar ga je? Ik ga je heen schrijven. Ik zei: ja, nee, dat slaat nergens op. Zeg gewoon waar je bent. Ja, ik zit op het water. Ja, hé, hey, weet je grond water is, hé. Hey. En uiteindelijk zat die pilot erbij, helemaal bovenin bij die eilandjes. Ja, dus ik zeg: kom, daar zit hij, we gaan daar naartoe. Nou, daar waren we aan het knallen en aan het schieten. Ja, toen zei hij al, oh, jij kan wel schieten. Ik zeg, hoezo kan ik schieten? Nou, je raakt me wel op die afstand. Ik zeg, ja, dat is een verre afstand, hè. Schiet je gericht? Ik zeg, nee, ik doe het op de gok. Ja, maar uiteindelijk had hij gewonnen. Want, toen stonden wij op het strand en toen zegt hij tegen mij van... jij moet niet steeds achter een rots gaan schuilen. Ik zeg, hallo, wie staat hier achter een rots? Jij staat ook achter een rots. Ja? Ik zeg, kom dan nu in het open dan. Dus ik kwam in het open. En hij beschiet achter een rots. Ik zeg, nee, kom in het open dan. Nou, uiteindelijk schoot hij me dood, toen had hij gewonnen. Dus, Maar, wat zeg ik, joh, dat mag niet uit. Het is een spelletje, dus... Ja, ik ben niet geredeerd. Ja, voor mij wel. Ah, dat was wel lachen, dat wel. Ik zit even te denken, wat we vandaag allemaal nog gaan verdienen samen. Ja. Om dat geld gewoon te gaan witwassen en ieders gewoon de helft doen. Want als het goed is komt er morgen komt er een nieuwe script voor ons. Oké. Okay. Een biertje. Een nulletje. Oh. Nee, maar er komt een nieuw script voor de gang. Oké. Okay. Zo straks lekker aan het plukken. Lekker ze die server eruit. Ik denk, ah, kutzooi. Toen was ik nog geen admin. En daarnaast kreeg ik een announcement. En ik was de enige die nog in de stad was. Ja. Van kom even naar support. Dus ik daarheen. Ja. Meteen lopen vloeken en schelden. Kutsurfen, ook een restart en zo. Oh, dan maak je toch geen staf. Ik zei. Ja. Dat was een grapje, ja. Even hoeren toch. Ja, toch. Dat, maar weet je, het is met een aanloop van mensen, dus eigenlijk moet dat in de middag, hè? In de middag streamen, maar ja, dat wordt een probleem van mij, want dan ben ik er niet. Dat is het probleem. Ja, dat moet gewoon werken natuurlijk. Ja. Dus ja, dat... Heb jij gewoon in je vaste dienst dan of ook verschillende?
Weken vaste tijd. Vaste tijd. Ja, dat is wel beter. Ja, dat wel. Alleen soms. Tegenwoordig ga ik zo snel dat ik soms te snel klaar ben. En jij doet dingen schoonmaken, toch? Containers. Ja, containers reinigen, ja. Ik was 180 bakken per dag. Moet je voorstellen, ik begin om 10 uur. Normaal is dat tot 7 uur 's avonds. Nou ja. Normaal gesproken kan dat gewoon. maar omdat ik, ja, ik doe dat nu al bijna 5,5 jaar, dus ja, moet je nagaan, dat is voor mij een makkie. Je weet waar alle, zodra de bakken leeg zijn, dan kan ik ze wassen, snap je? Dus, ja. Dus het is eigenlijk heel simpel gezegd, als ik weet waar de vuilnismannen zijn geweest, ik rijd naar die bakken toe. Nou, zo gezegd, een normale collega, die was 25 bakken in een uur. Nou, ik was bijna 50 bakken in een uur. Lekker man. Dus moet je voorstellen, binnen 4,5 uur ben ik klaar. Maar wel gewoon 8 uur doorbetaald. Ja, dat wel. Alleen ja, soms als je te vroeg klaar bent, te vroeg, dan gaan ze zeggen, ja, je moet ergens anders naartoe rijden en je moet iemand anders helpen, snap je? Ja, oké. Okay. Dus ja, nou, bij ons is het wel ideaal. Als wij we doen de zonnepanelen. Yeah. We hebben gewoon één klus op een dag. Het maakt niet uit hoeveel panelen, maar als je om, zeg maar, 12 uur klaar bent, ga lekker naar huis heen. Maar als je om 6, 7 uur klaar bent, ja, moet je helemaal verliefd nemen. Ja, dat is waar. Dat klopt. Dat, ja. Alleen ja, nu is het zo. Ik ga zo snel dat ik voor mezelf me steeds moet gaan afremmen. Want ik kwam nu weer vanmiddag om 5 uur thuis. Dus, En dan stuur ik, dan moet ik dan mijn routenummer doorsturen. Dat is A01. Want ik ben de A01 voor mijn werk. Ja. En we hebben iets van 9 routes. Van de LSP in Almere dan. Want je hebt ook andere LSP's. Die hebben dan de KO of de AU1, bla bla bla. Nou, dan moet ik dan de A01 even afmelden. Dan zeg ik via de app A01 kanaal klaar. En dan zegt de collega: what the fuck heb jij op speed of zo? Lekker man. Ja. Toen laatst op mijn voorbaan, die twijfelde eraan. Hij zei: dat zal toch niet dat hij dat doet, hè? Dus toen had hij hoe heet het, laten bestellen? Een drugsonderzoek. Echt? Ja, moest ik in een potje plassen. Ik zeg: serieus, gast? Ik zeg: nou, weet je wat we doen? Spreek dit af. Ik doe die test. Is de test negatief? Ga ik naar huis. Hij zegt: deal. Oké, is goed. Geen probleem. Ik naar de wc toe. Hij zegt: ja, omdat je de laatste tijd zo snel klaar bent. Oké. Nou, test negatief. Gaan we naar huis. Top! Ik ben gewoon naar huis. Als je dat toch gewoon in je vrije tijd doet, dan moet je dat toch zelf weten? Ja, nee, maar ik was onder de laatste tijd onder werktijd best snel ben, snap je? Dan ga je... Maar als je dat gewoon in je vrije tijd doet, dan blijft het in je urine zitten een paar dagen. Ja, daarom. Maar kijk, weet je, het is, ik was gewoon, ja, ik ga steeds sneller. Ja, en uiteindelijk, jongen, precies. Vlieg gewoon over de weg heen. Ja, zo kun je het wel stellen. Alleen kijk, in Almere heb je een woonwijk, je gaat 30, dus je gaat niet harder, snap je? Kijk, nee. Het is gewoon slim, je moet slim spelen. En je moet gewoon maling hebben aan de rest van het verkeer, ze wachten maar even. Snap je? Iedereen gaat zijn bus netjes aan de zijkant zetten. Doe ik ook wel, langs de stoep, snap je? Maar, en dan ken je gewoon een auto er langs. Maar je hebt wel eens van die piepo's. Ja, die rijden, komen breed aanzetten en een dikke auto. Hé, hey, gaat nog lang duren? Ik zeg: ja, maar nog 2 bakken wassen. Ja, maar gaat dat lang duren? Ik zeg: nou ja, weet je wat? Als je het over na gaat denken, een antwoord te geven, dan was ik al lang klaar geweest. Oh, laat maar zitten. Mooi. Ja, dan was ik die bakken af en dan klaar, snap je? Dus, Heerlijk. Ja. En maar hoeveel van die wietplanten konden we eerst op zak hebben? 11. Ja, was ik ook. Ja, ik zit nu op 23. Ja, 23 kun je ook op zak hebben nou. Ja. Voor mij was dat minder toch? Ja, het was minder. Voorheen was het 11. Oh. Ik dacht dat het wiet meer was, eerst. Ik bedoel, qua koken weet ik dat het 11 is, maar ik dacht dat het wiet meer op zak kon hebben. Van 15 of zo. Nou ja, ik heb bijna niks op zak, snap je? Dus.
Ik ook niet. Ik heb een broekzak. Telefoon en zwart geld. Maar dat gaat er niet om, hè? Nee, ik heb zelfs mijn telefoon uit mijn zak. Ja, maar dat gaat er niet om wat je allemaal op je broek, in je broek hebt. Mm. Het is per ding, dus de wietplant. Ja. Kun je er 23 van op zak hebben, maar als je nou coke gaat doen, ja, kun je en die 23 wietplanten op zak hebben en 23 coke planten op zak hebben. Zo. So. Oké. Okay. Dus je kunt gewoon een telefoon en alles gewoon op zak houden. Aha. Dat is gewoon per ding is dat verschillende aantallen ingegeven. Ja. Ja, precies. Oh. Ik dacht ook eerst dat inventory met kilo's ging, maar dat was dus niet. Ja. Oh, je moet er niet af te kijken als je auto straks omhoog vliegt, hè? Ja, nee, er staat ook een plant bij mij erin, dus. Ja. Was gisteren? Nee, eergisteren was dat. Ik dacht, wat de fuck gebeurt met mijn auto? Woep, toen schot hij omhoog. Dat scheelt dat ik snel kan maken. Ja, dat scheelt wel, hè? Ja. Oh ja, en die repair kitjes, doen die het nou? Nee, volgens mij nog niet. Oh. Ik zal het even in de staf chat zetten. Je kunt het altijd even proberen, maar volgens mij nog niet. Maar ik kan beter vragen voordat je probeert. Anders verneuk je er weer in. Ah. Even kijken, kofferbak. 23. Ik heb er nog 3 kookbladeren in de kofferbak liggen. Ja, ik heb nog 1 bij mij. Die gooi ik straks uit de kofferbak gewoon te groot, boeien. Maar daar kunnen we dus nog meer van op zak hebben. Mooi. Gaat het allemaal net iets sneller. Ja. Je wilt wel weer elke keer weer een keer naar de kofferbak in rennen. Ja, precies. Weet je, bij mij zit er precies eentje hier achter het hek. Of is dat nog voor het hek? Ik kan niet zo goed zien. Nee, is echt achter. Kijk of ik die kan pakken. Ja, ik kan hem wel pakken ook nog. Ja, ik moest vandaag, ik had Almere en dan moest ik de laatste 50 bakken in Lelystad doen. Ik dacht van, nou weet je wat, mooi, dan ga ik daarna gelijk naar huis. Ik heb toen ook een paar weken in Lelystad of in Almere gewerkt. Oh ja? Bij Holwerk daar. Ja? Dat transportbedrijf. Ah. En met panelen gelegd. Oké. Was wel slim, ja. Dan zaten we in Almere buiten, volgens mij, in een hotel of zo. Hmm. Ja, hotels. Ja, zoiets. Alleen bier was wat minder, maar... Dat was Heineken. Moet gewoon of Grols hebben of Hertog Jan. Grols, ja. Niet de Amsteltje of zo. Nee. Nee. In mijn dood hebben of zo. Nee, Heineken moet je hebben, dat is waar. Ja, ze hadden niet anders daar. Ja. We zaten trouwens ook in Naarden. Ja. Zit toch ook om de hoek daar, of niet? Ja. Daar zaten we in het hotel. Hm. Heineken, bah. Yum. Ik zeg tegen die op, ik zeg, heb je ook fatsoenlijk bier gerold of zo? Wat kijkt hij al? Nee, hoezo? Dit is toch fatsoenlijk, zegt hij. Ik zeg, dit is dan net paardenpis, gek. Nee, ik zeg maar ja, je niet wat anders hebt. Ik ben altijd lekker een koude Amstel. Ja, nou ieder zo zijn ding. Ja, Heineken niet. Heineken vind ik een beetje aan de zure kant. Ja, dat zeg ik. Als je niet wat anders hebt, ja, dan moet je wel wat, hè. Ja, dat is waar. Hadden ze geen cognac of zo, whisky waarin hebben? Of was wel, maar dan ga ik op de kop lopen. Ja. Dat komt niet goed. 1 of 2 glaasjes gaat goed en daarna moet ik echt wat bier hebben, want anders komt dat niet goed. Uh-huh.
heb je wel een gezellige avond met mijn man hele korte. Ja, dat wel. Ja. Die kookbladen kun je gewoon op zak houden trouwens. Hoef jij niet op de grond te gooien. Wat zie je nou? Die kookbladen wat we nog in de auto hebben. Ja. Die kun je gewoon op zak houden en hoef je niet op de grond te gooien. Oké. Het scheelt toch weer een beetje gewicht in de auto. Een paar wietplanten extra meenemen. Ja. Ja. Nee, maar het is wel chill, want wat? Ik ben al een beetje actieve speler hier in de stad. Ja. En jij ook wel, dus we zijn wel veel samen, dus dan... Ja, als een keer de auto kapot is of weet ik veel wat, dan kun je dat gewoon fixen. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, alleen, ik moet even aanloop hebben hierin, hè. Ja, maar ja, dat komt wel. We hebben even tijd nodig, hè. Daarom. Als het goed is, als het goed is er vandaag ook een agent aangenomen, klopt dat? Wie? Wacht, even checken. Chat gisteren een thema. Ja, morgen ga ik sollicitatiegesprek. Andy. Ga even kijken. Hij zei al van, ik heb geweldig nieuws. Ik heb morgen een gesprek met beide Wouten. Ik stuur terug. Mooi man. Ik zie zo nog niemand agent wees. Oké. Misschien was hij er vanmiddag. Of... Ja, denk ik. Ik weet niet, Ik hou me ook niet meer bezig met trouwens. Ik hou me alleen maar bezig met mijn eigen gang. Ho. Als dat goed loopt, vind ik dat goed. Nee, je bent ook staf geworden, hè? Kom. Ja. Kom. Als er een reportje wordt gemaakt, zal jij zien. Nee. Hey, zal je zien, zit je op dat moment, zit echt in een bankoverval. Ja? Wordt er een van die agenten wat voor zijn kans geschoten, die maakt een report omdat het niet helemaal zo eerlijk verloopt en alles. En jij me denkt, huh? Ik stond net nog in die bank, ik was die persoon die schoten. Ja, niet goed. Ja. Oh, wacht, ik heb voor mij ook stafkleding. Oh ja, mensen hesje aan het is een paars hesje, zo'n groene. Ja, niemand heeft mij uitgelegd hoe dat moet. Oké, okay. Let op. Straks heeft hij gewoon zijn ene pak aan, zo'n pingwing. Toing, toing, toing. Wie ben jij? Jij bent staf. Moet ik je nou serieus nemen? Ik geloof niet hoe dat moet. Ik ga er zelfs de surfer uitzetten nou. Lijp shit gek. Wat is? Maar, als we weer een zoals laatste, dat de drugs het niet doet, zeg maar. Ja. Dan kan ik hem ook gewoon restarten. Oké. Okay. Dat is wel goed. Ja. En als ik een beetje de... Niemand report, iemand heeft hulp nodig. Hoe zie ik die report dan? STX. Je hebt geen report gemaakt, hè? Nee. Weet niet. Ja, dan is er nog maar één iemand. Ja, Wouter. En de Kim loopt het vast. Er is een Wouter in de stad.
is een Wouter in die staat. Limiet bereikt of niet? Hè? Ja, oké, okay, is 55, dus dan is het oké, 16. Ja. Kijk, niet schrikken, Ronnie. Niet schrikken? Oh. Kijk, ik ben hier. Oh. Mijn auto staat er heel mooi bij trouwens. Achterkantje staat mooi de lucht in. Ja! ik zag hem bewegen, oi, oi. Wipwap, wipwap. Die gast die kon zijn wapens niet pakken. Oh, nice. En dat is een nieuw agent? Dat denk ik niet, dat is een hoofdagent. Oh, is dat een 01? Nee, want 01 is een developer. Oh. Ja, als je de 01 bent, ben je eerste hoofdcommissaris. Vertel mij wat over de politie, jongen. Jong. Ik ben ook een tijdje politie geweest. Oh ja. In de Varkenstad. We hadden daar geen politie en is het hele admin team zo'n beetje politie geworden om een beetje activiteit te krijgen. Ja. Ja, en dan weet je hoe dat gaat. Admin abused en weet ik wat allemaal wordt er daar gezegd. Ja. Wil je de spelers een beetje plezier doen en dan krijg je dit gezeik. En welke stad was de? Exotic. Exotic? Nee, daar ben ik niet geweest. Nee, dat is ook maar beter. Nog wat? Had ik daar geen Benno? Ja, dat kan wel eens kloppen. Maar ja, ik heb een bepaalde steden wel een Ben gehad toen je. Oh. Ja, ik ook wel. Maar het ergste van, ik had daar wel een bodycam van alles, snap je? Toen zei ik zo, joh, laatste, dat is er gebeurd. Nou, ik stap al, jij hebt dat gedaan, je hebt dat gedaan. Ik zei, oké, okay, ja, is gewoon cool, prima, wat jij zegt. Maar toen was het, draf. Ik ben laatst, ik ben nou moderator geweest in Exotic. Ja. En ik heb daar zo gelachen, jongen. Bij Jarita, die zegt in de Discord van, als Justin en Stefan weggaan, ja. Dan ga ik met hem mee. Ja. Maar niemand heeft gezegd dat wij weggingen. Ook Jarita niet. Hij zegt alleen, als we gaan, ga ik met hem mee. Nou, meteen, dat is prima, zegt die owner, dan hier gaan we vast. Dus die bent Jarita op Discord. Ja. Daar staat whitelist op. Ja. En ik lees dat dus, dat die owner zegt van, hey, ja prima, dan ga maar. En in één keer ben ik op pleit, dus ik denk, wat is dit dan gek? Ja. Ik heb die stad in. Nou, we konden dat niet, omdat het whitelist was. En later kwamen we erachter dat die whitelist eraf was gehaald, omdat hij gewoon geen spelers meer had. Hij had 3 spelers of zo nog in de stad. Nice. En dus ik die stad in, gewoon een beetje chillen met die boys toch, wat er nog in die stad waren. Ja. En komt hij in één keer erbij staan. Ja, ik kom even verhaal halen. Ik zei, wat voor verhaal wil je horen? Nee, jongen. Ja. Nou, je hebt zus en zo. En heb ik hem even de waarheid verteld. Nou, toen ben ik weer geband. Ja. Maar op een of andere manier kon die gast niet ben of zo. Want ik heb, ben denk ik wel 5 of 6 keer geband daar. Ja. In kleine 10 minuten. Ja. Ik wil gewoon elke keer weer terugkomen. Yo. Oh, ik ben trouwens al vol, hè? Met wief, dus Hier kan nog wel binnen. Mooi. Ik heb, er kan nog 5,5 kilo binnen. Oh, dat is niet veel. Ja, dan kun je allebei de inventory naar voren. Dan kun je daarna gaan verwerken.
verwerken gaat het ook wel lekker snel. Ja, dat wel. Het is niet zoals in Eco City, daar gewoon uren staat te rammen op die E-knop. Ja. Ah, shit. Even kijken, even teruglopen. Zo, nog hier. Ik heb toen in Eco City heb ik samen met Nederlander en met... Ik weet niet meer wie dat was. Maar Silent volgens mij. En we gewoon midden in de nacht, gewoon de hele nacht door gewoon gefarmd, hè. Maar dan gewoon dikke bug abuse. Ja. Want we hadden bijvoorbeeld mijn auto uit de garage gehaald. We hebben naar de impound gereden en we hebben hem ook uit de impound gehaald. Ja. En hebben hem daarna eentje bij de verwerking neergezet, ander bij de pluk. En dan gewoon met twee man op de pluk en twee man op de verwerking staan. En dan gewoon de kofferbak gewoon verdubbelen, zeg maar. Ja, precies. Om de hele tijd heen en weer te rijden, wat een mooi jongen. Geld verdienen, jongen. Ja, ik wist wel een ecosysteem met Martin in het hele begin. Waren we daar? Waren we bezig? Nou, Martin was meer van het legale, hè? Hij deed niks illegaals. En ik was met drugs bezig. Dus elke keer als ze mij pakten, was het van... Ja, waar woon jij? Ja, ik heb geen huis. En alles. Ja, simpel zat. Ik had wel een huis, jij bij Martin. Maar Martin was eigenaar, dus ze konden nooit met mij wat halen natuurlijk. Ja, want we hebben een huiszoekersbevel, ja, dat kun je lang zoeken. Ja, technisch gezien, ik had geen woning. Simpel zat. Dus ja, dat was het mooie ervan. En daar zaten we dik een week op. En had de staf in de benen, die hadden ons een beetje in de gaten gehouden hoe we bezig waren. En zo. En die vonden het best wel grappig eigenlijk. Ja, Martin legaal en geen contact met politie, helemaal niks. De hele week. En ik ben in een week tijd, jongen, ben ik al 12 keer gepakt of zo. Maar ja, ik wil niet weten hoe vaak ik wel niet gepakt ben in Exotic. En dan... hoe heet dat? Ja. Hoe heette die gast wat jij zei gisteren? Wat sollicitatie zou doen? Andy? Nee, dat is het niet. Maar het mooie ervan is, was gewoon van, ja, ze vonden het gewoon leuk, omdat Martin daar gewoon normaal speelde en ik was daar van illegale dingen. Dus ja, zeg Martin en Ede, waren we beide vuilnismannen. Ik denk gewoon even een legaal baantje toen toch. Want ik stond niet geregistreerd als game. Dus dus wat doen we dan? We zitten op de vuilniswagen. Hij zegt, ik word achterna gezeten. Ik was aan de andere kant van de stad. Ik zei, nou, waar ben je dan? Ja, daar en daar. Ik zei, nou, rijd die garage in, daar zo bij die bank zo. Ja? Ik zei, dan kom ik er wel aan. Ja, is goed. Dus ik kom. Ja? Ja, die gast die had weer een report gemaakt. Ah, wat leuk. Jong. Maar het mooie ervan was dus dat Martin die werd achterna gezeten. Die moest naar de garage toe. Het was uit de vrachtwagen ontvoerd. Die moest naar de boven. Werd hij naar boven gereden in de garage. Dus, ja. Dus ik zeg, kom maar aan. Ik mag nou niet meer praten. Of anders wordt het OOC praten. Zo. Dus ik had een auto gejat. En ik rijd die garage in. Staan ze op de
tweede of derde verdieping. Hey gast, ik kom naar boven rijden. Ik zie een hele twee AK's voor mijn neus. Oh shit! Dus ik zet die auto's achteruit, jongen. Dan schiet die jongen. Maar hun naar beneden rennen. En rennen. En Martin zegt ondertussen, ik ben ook weg. Ik ren al via de trap naar beneden. Ja, is goed. Nou, dus uiteindelijk ik wegrijden. Hun hadden een auto in laten spongen natuurlijk. Hun erachteraan. En op de weg schoot mijn banden lek. Schoot over de kop en zo en alles. Ja, nou ben je de shark, hè? Ja. Ik zeg, ja, je kan mijn maatje redden. Ja, ik zeg, met wat dan? Ik zeg, oh ja, als de maat geleden had ik gewoon voor die shocker gereden. Maar ja, toen zegt hij heel droog van, oké. Ik zeg, maar jullie waren goed bezig, dit en dat. En jullie zijn de hele week al lekker bezig en zo. En, dus je krijgt van ons een cadeautje. Cadeautje, sowieso een cadeautje. Ja, hier, kijk, een Audi A3. Audi A3. Ik zeg, ja, wat moet ik ermee? Ja, dan kun je rijden, hij is voor jou. Oh, oké. Ik zeg, dan moet ik hem zeker nog volledig laten tunen. Nee, hij is volledig getuned. Ik zeg, ja, zegt hij. Oh, by the way, je kofferbak is vol, hoor. Oh, lekker, man. Dan kunnen we gaan. Ja. Als ik hier vanaf kom. Oh, ik wil anders even een drukketje geven. Oh, wacht, ik ben er bijna vanaf. Zo. Stevig plantje. Ja, wacht, pak even de achterkant van mijn auto. Doe ik wel even gordel om? Gordel om, niet af. Lekker hoor. Ja toch. Kom, ik maak je auto even. Gordel af. Hup. Soms je is hebt het... beste deur erin. Soms is het wel moeilijk, hè, gordel of op en af doen. Hé, hey, dat was dezelfde plek nog steeds, toch? Jazeker. Oké. Okay. Kijk, het is wel mooi. Oh. Wat is jouw top eigenlijk? 62 of zo. Ja, zegt hij. Ja. Oh, kom ik al met, wat is het? 200? Komt ie aan, hoor, Schumacher. Komt ie aan, hoor. Ja, als je de stad in komt rijden, zeg maar, via achterkant ziekenhuis, ja. Dan is het 280 of zo. Maar ja. Anders is het 260. Oké. Okay. Hop. Waar ga jij in? Oh, shit. Ja, tuurlijk. Mijn fout. Ja, ik heb waypoint gezet. Dus. Ja, ik ook. Ik denk dat het de andere kant op ging, joh. We draaien. Hij remt wel heel slecht, is. Mooi. Daar heb ik in ieder geval voordeel. Oh. Ja, die boten die verdienen abnormaal veel, hoor. Dat is niet leuk. Ja? Die verdienen gewoon 2,5 rooitje per 10 minuten of zo. Hè? Ja. Nee, dat kan niet, man. Sowieso. Dat is wel, nee, dat is een beetje te gotten. Ik was gisteren in Woud, met die achtervolging. Ja. Voor 2,5 roodje. Ah, ik was ook Woud, maar ik heb niks gekregen. 7 dagen. Ik dacht dat zondag was gewoon. Goh. Nee, woensdag, donderdag. Ah, daar rijdt hij ook. Je rijdt hem hoor, of ze gewoon niet. Ja, ik moet een kleine afsnijden, hè? Klein stukje. Was ook wel mooi in Exotic, was ik naar Staf, ja. En
Maar iedereen die kwam ook altijd bij mij. Ook al hadden ze wat te surfen, die honden kwamen ze altijd bij mij. Ja. En die avond dat ik daar die stad weer in kwam, dat ik geen staf meer was. Ik zeg maar, kun je niet hebben of zo dat ik gewoon geliefd ben bij de spelers als staf. Ja. Oh, dan had je me moeten horen, joh. En niemand jou mag aan mij wel. Oh shit, waar ga je heen? Oh, jij gaat zo, oké. Okay. Ja, dit is sneller. Ja, nee, ik heb even die waypoint de andere kant op gezet. Oh, zo, ja. Als straks een bepaald punt aankomt, dan... Nee? Ja, nee, want zo gek zijn we niet. Dat is wel niet zo wel slim. Ja... Goed, ik heb nou nog een cowboy rifle bij me. Oeps. Wat echt een kut eind moet lopen. Ja, dat wel. Met die andere is het gelijk. Ook is beter. Ja. Even die masker af. Nu, muts af. Wind, hè? Laaf Kees. Bril af. Hoppakee. Goed, ben ik er doorheen toch? Nog een checken? Nee, shit, terug. Brrr, gaat te snel. Haal hem weer te snel, hè? Ja, dat komt hij nou meer op zak hebt, hè? Ja, dat was je niet gewend. Dus ik denk, ah ja, tuurlijk, shit. We moeten dit wel anders gaan maken. We houden net in je plantje over. Ja. We moeten dan nog. We kunnen er nou 23. Ja. Dan moeten we er 5 of 26 van maken. Of 20. Dat mag ik even doorgeven. Ah shit, dat gaat niet. Oké, dit is zo. Ik kan niks in mijn auto leggen, maar ik kan ook niks in mijn inventory doen. Heb je waarschijnlijk nog wat op zak? Ja, waarschijnlijk op zak. Nee, ik ben te vol. Want mijn inventory en auto vol is natuurlijk. Snap je? Ja, wat voor mij in. Er is dan iemand in je kofferbak. Ja! Sorry, het altijd je niet met z'n tweeën in de kofferbak kunt. Ja, nee, dat is handig. Dat is altijd handig, hè? Niet altijd. Vaak. Niet altijd. Niet altijd, tuurlijk wel. Tuurlijk niet. Ik had nou al lang weer klaar kunnen wezen met een rondje. Nee. Dat kan niet. Sowieso, dat kan toch niet? Zeker wel. Had jij Forrest Gump? Ik ben
mega snel, hè? Ja, aha. Moe. Run, Forrest, run. Doe toch een avondje gewoon wiet plukken. Zo gezellig. Ja, toch. Maar geld binnenkomen is goed, ja. Wat is er? Dan ga ik vanaf morgen ga ik weer kook doen. En dan mijn volgas kook gaan doen. Mm-hmm. En kunnen we wapentjes halen. Mm. En daarop voorbereid zijn. Ja. Als er een keer wat gebeurt, dan ja. Ja, precies. Wat is er? Krijg je meer report? Nee, ik wil even kijken als ik nou wel echt. Of ik nou wel of niet alle planten weg had gehad. Zo, we met z'n drieën in de stad. Oh, kut. Wat is dat niet aan de rug, gasten, Daniel? We weten weer in die boot. Jo. Eens kijken. Zo. Ja. De Spier, die zou ook in de stad komen. Die zou ook gestreamen en zo. Ja. Zei die dus. Hoe zit mijn inventory te vol? Heb je te veel meegenomen? Jezus. Ik heb 25 wietplanten op zak. Maar het is wel mooi gemaakt zo. Ja, dat wel. Nieder wiede wiede wiet. Wat doe, ga jij zo meteen weer plukken en dat ik ga verkopen of? Ja, dat kan. Zeg maar mij niet uit allemaal. Ik hoop dat er nog een keer in komt dat als er straks weer druk is. En ze hebben meer politie. Ja. Dat we ook gewoon via NPC's kunnen verkopen. Ja. Dat is wel lachen. Dat lijkt wel lachen, ja. Kun je ook weer een beetje API en zo erbij. Hmm. Waardoor de politie dan een melding krijgt dat daar drugs op verkocht. Ja. Jong. Ja, maar een beetje actie. Ja. Dit is namelijk wel heel makkelijk geld voor die woning nodig. Valt nog mee hoor, vind ik. Ja, maar ja, je hebt geen risico's of zo. Oh zo, ja, oké. Geldig aantal. Beetje mee al houden. Ik pak je ook een 24 plantjes mee. 24 en dan kom je precies uit. Ja, ik heb 5 wietzakjes op zak, maar die kan ik niet in de kofferbak drukken. Want het is echt een heel geldig aantal. Misschien ben je al in kan doen. Dan wel doet, kofferbak. 5.
HBO kan ik ze er wel in droppen. Maar haal ik ze zo meteen straks gewoon allemaal in één keer bij jou eruit. Ik wou net zeggen, ja. Kan ik ze zo verkopen. Nu heb ik weer een liedje in mijn hoofd. Oh ja? Wat voor liedje? Deep in the sea. Ja! On the way. Ja! Tussen de vissen zullen wij jou niet missen. Up naar beneden. Oh, die is erg. Ken je die? Ja, ze hebben er nooit gevonden. Nee. Nee. Die ga je niet meer terugvinden. Ja, dat ja. Kijk, als het, ik zeg je eerlijk, als het mijn dochter was geweest. Ik had elke haai opgevist hoor. Ja. Zeker wel. Zo, nog één ronde en dan is alles voorbereid. Ja, ik heb de wietzakjes al uitgehaald. Kofferbak. Dan heb ik hier nog twee. Hoeveel planten heb je bij je? 21. Oh wacht, ik heb hier nog twee. Noo. Maar ik wil er net rondkomen, zeg maar. Ja. Even kijken, F2, broekzak, die, geef, aan hem, 2, oké, Luuk. Ja! Ja, tijd voor Pafke. Tijd voor Pafke? Nee joh, we stoppen jongen. Nee joh. Ja jongen. Dat is zonde van mijn geld. Zo! Dat is echt niet zonde, geloof me. Echt niet zonde. Ik weet wel, maar het is zo lekker, ja. Ja, ik weet het. Ik weet het, het is zo lekker. Zo lekker, wie jij niet weet. Zo, het zit in de kofferbak. Als je het even uit wil trekken. Zeker. De hypotheek. Ik wil bijna jouw brood eruit halen. Ja. Mooi. Mooi, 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 mooi. 57 zakjes. Jongen. Je bent de big dealer of all times, jongen. Sowieso. Jongen. Even locatie stellen. Is makkelijker. Ik ook. Zo, eventjes beeldscherm switchen. Hop op. Hoppa. Het is wel beter dat je jouw webcam op jouw op de map hebt staan. Ah, ja. Praat uit de ervaring, hè. In bepaalde andere steden is het een, hè? Dat zal. Ja, je moet je webcam een klein stukje omhoog zetten. Ja, dag. Dan denk ik dat ik gek ben. Ja, dan kan ik... Eigenlijk een heel klein stukje naar boven zetten, dat ze alleen dat groen en dat blauwe kunnen zien dan. Nou, kijk, als ze goed kunnen kijken, weten ze wel een beetje dichtbij zijn de postcode waar ik zit. Snap je? Dat kunnen ze wel zien. Maar ze kunnen niet zien... Maar dat gebeurt in delen, snap je? Dus, ja. Dus dat blijft dan ook wel weer een beetje leuk. Dan denk je, rijdt hij daar nou? Oh nee, dat is hem niet. En dan vooral in de stad, met al die postcodes, jongen. Dan zie je... Ja, ik vind het wel chillen, want in Ecuador dat volgens mij niet. Wat? Jawel. Wel? Ja. Ja, dat was grappig. Was dat in Ecuador niet? Dat was grandioos, postcode. Sowieso. Dat is wel makkelijker uit te leggen wat zit. Precies.
Kijk, en als je een beetje weet waar de postcodes allemaal een beetje zitten, zeg maar. Ja, ook dat. Dat is makkelijker. Oh shit. Oh shit. Ah, zonde van die paal. Dat is Pope in de stad, toch? Oh ja! Oh, zonde van mijn lak. Komt er een achtervolgingje met de Pope? Nee, dat niet. Oh. Kijk, als ik kan winnen van hem. Spel blijft hangen. Lekker. Wow, alles blijft hangen. Wow! 34k, jongen. Echt waar? Ja, joh. Oh, oh. We hebben nu 133. Hij rijdt gewoon een fucking Audi A6. Wie die woont? Ja. Lekker, hoor. Ja, toch? Nou, ik ga ook naar de Peluk. Zit hij achter jou aan dan of zo? Nee, ik loop naar hem toe. Oh. Hallo! Goeiedag. Rij je nou in een Audi A6, joh? Ja. En hoe hard gaat zo'n ding nou? Snel genoeg. Nou, kom eens op. Hoeveel kilometers? Kom maar. Dat weet ik niet uit mijn hoofd, meneer, maar snel genoeg. Oh, oké. Voor de meer snellere auto's een beetje te kunnen bijhouden. Ja, dat zeggen ze, dat zeggen ze. Ja. Met die Touran of B-klas kom je niet ver, hè? Ja, met die B-klasse, wow. Ja, die B-klasse, jawel. B-klasse is ook best rap, hoor. Okay, B-klasse is nog goed, ja. Ja, dat... Hoe gaat die dag, meneer? Ja, prima. Een beetje rustig, hè. Rustig. Maar voor de rest, ja, wel gezellig. Hm? Ja. Mm-hmm. Ja, ik zag u staan. Ik denk, dan gaan ze eventjes een praatje maken met meneer. Ja, er ging iets niet goed met mijn auto vinden. Oh, ging dat niet goed? Wat dan? Ja, het was wel één vestje uittrekken en opeens waren al mijn kleren weg. Dus, ja. Oh, jeetje. Ja, dat je gaat strippen een blokkenpark. Ja, dat is wel een beetje... Ja, oké, niet per se, maar u heeft ook een mooie auto. Ja, hij heeft een klein deukje opgelopen, als je ziet. Ja. Hier van achteren is het wel niet echt... Nou, zelfs deze kant hier, volgens mijn beeld, is het niet helemaal in orde. Dus ik ga zo wel even langs de autogarage, want het zit hier niet fijn. Heeft hij wel een rijbewijs? Hè, wat? Wat? Wat zegt u? Wat? Heeft u wel een rijbewijs? Sorry, ik rijd nu een tunnel in. Kan je dat nog één keer zeggen? Ja. Niet daarheen afkomen, jongen. Ja. Pak hem. Geef hem die mannen. Goed zo, je kan het. Goed zo, kan ik snel weg. Ja. Ik rijd wel even langs de AWB, want... mijn auto ligt finegaal in de prak. Ah, shit, die hier over de brug. Kut.
Hey, als je... Ik zeg tegen hem, ik zeg, hoe snel kun je in je auto zitten? Ik zou het niet testen, zegt hij. Dan heb ik echt volgen met die gast. Oh, ik ben hem nog niet kwijt. Oké. Okay. Netjes. Oh. Hey, je auto laten maken bij de ANWB. Nee, die gratis optie wat ik toen had. Ja, dat is niet meer. Nee. Ai. Ja, ai. Ik ben gelijk 2K lichter. Ai. Ai. Ja. Ik ben hem nog niet kwijt. Oh, waar ben je? Bijna bij het Blokkenpark. Oh, nice. Nou ben ik hem kwijt? Niet. Ik hoor ze toch niet. Ik ren nou richting ziekenhuis. Nee, ik ga links. Ja. Hij is mij kwijt, hè? Ja, hij is kwijt. Lekker, bro. Ja. Wat een pannenkoek. Hij gaat nu weer richting Blokkenpark. Bij de bank is hij nu. Blokkenpark Bank. Ik sta nou bij dingers. Bij car dealer. Oh my god. Ik denk dat hij gecrashed is in een andere auto pakt ofzo. Hij is richting het politiebureau. Ja. Lekker, dan ga ik een andere auto ophalen. Ga ik even die Porsche ophalen. Met zwartgeld moet ik eigenlijk even kwijt. Kun je richting Ganghuis komen? Ja, is goed. Dan doe ik jou het zwartgeld, dan ga ik wel even kutten met hem. Is goed. Het was wel vrij easy trouwens. Echt, hè? Ja, het zwartgeld is me nog net iets te veel om kwijt te raken, zo. Ja, dat is wel zo, ja. Ik had nou 10k was en zeggen, nou boeien. Maar 133 is wel iets. Oh shit, ik te fout achter, man. Echt? Ja. Dat is toch gewoon. Nee, ik heb 62k, jongen. Een zwart geld. Ai. Goeiedag, meneer. Zou je willen volgen, alsjeblieft? Dat is niet best. Ja. Even. Dus jij moet naar mij komen. Ik ga huis huren. Meneer. U mag hem hierop zetten. Hierop zetten? Op de stoep? Nee, dat mag hier, niet. Rechts. Mag toch niet? Ik ga naar een autogarage toe. Ik heb alleen. Gewoon huis huren, dan knap ik geld daarin. Ik heb alleen te hard gereden, dus. Ja, in principe mag die ook niet verliezen. Nee, daarom. Dus meneer, goedendag. Weet u de reden van de staandhouding? Ja, ik denk dat het door rood ging. Ja, en een tikkie te hard, meneer. Ja, nee, een maar. Een tikkie veel. Oh, die tikkie te hard, daar heb ik al een bol voor gehad. Heb ik hem net... Niet van mij. Nee, maar daar heb ik net een flitsbol van gehad. Daar ben ik heel zeker. Dus ja, dat is wel... Dat was al een beetje kut voor je. Ja, dat is fucked up. Geloof me. Dat gaat gelijk... Dat zal meer gekost hebben dan de boete die je nu gaat krijgen. Ja, nou... Ja, heeft u een rijbewijs, meneer? Ja, ik heb een rijbewijs, ja. Zou ik die even mogen zien, alsjeblieft? Heeft hij hem ontvangen? Hij heeft geen rijbewijs, denk ik, meneer. Jawel. Ik heb laatst een rijbewijs gehaald, dus ik moet een rijbewijs hebben. Ik krijg geen rijbewijs binnen. Die hebben niet in je handjes. Huh? Kan dat nou? Ik zeg, geef rijbewijs, maar... Ja, meneer. Ja, nee, ik heb een rijbewijs. Dat is identiteitskaart, meneer. Ja, dat probeer ik ook te geven. En die heb je ook niet ontvangen, zeker? Jawel. Die heb ik Ronnie Boy. Meneer Boy. Ja.
Ja, ja. Maar zeg ik, daarom snap ik het niet, want een rijbewijs heb ik wel, dus... Want ik heb zelf... Niet doorrijden, want u heeft geen rijbewijs, u krijgt die niet binnen. Zo, als u geen rijbewijs kan tonen, meneer, dan mag u niet doorrijden. Ja, dan wordt het een probleem, want ik heb wel een rijbewijs, dan snap ik dat niet, dat jij hem niet krijgt. Ja, waar is dat rijbewijs, meneer? Waar is dat rijbewijs? Ja, dat heb ik al normaal in mijn portemonnee. Ik zal even checken. Nee. Apart. Is waar. Meneer. Oh, wat? Ja. Meneer, ik... Oké. Pak ik zijn auto, ook goed. Hier nog gewoon je auto. Ja, weet het. Hij pakt mijn auto, die pannenkoek. Kofferbak, wat is dit? Een steen? 26 steen heeft hij erin zitten. Wat is die? 26 steen, wat moet hij nou met 26 steen? Aspect dit. Ik rijd nu in een zwarte Honda Civic. Nou, ik rijd nu naar het ganghuis toe. Ik pak gewoon zijn auto, ik weet niet wie dit is. Het was dinges toch net? Andy is dat. Andy, die agent? E-A-N-D-I-E. In die Honda Civic? Ja. Ja, dat is die persoon die sollicitatie heeft bij de Popo. Oh, die komt daar nu net de stad in. Ja. Volgens mij was Andy dat. Ja, dat is Andy. Dus gaat Andy. die pakt mijn auto en die rijdt zo weg. En de politieauto gaat, er achteraan. Oh, nice. Collega helpt collega. Ja, hij rijdt in jouw auto. Ja. Hij rijdt nou ook naar het ganghuis. Nee. Nee, want ik rijd in zijn Honda Civic of zo. Wel richting bij het ganghuis in de buurt. Maar hij is toch in stad? Wie, die Andy niet? Nee, dat is niet toch? Nee. Maar ik spectate hem wel. Ja, en hij mij denk ik, via die stream denk ik. Dus dat hij weet waar ik rijd natuurlijk. Hey, die Honda is niet fijn rijden. Die, als je te hard door de bochten gaat, dan gaat hij over de kop. Hij rijdt nou bij ons oude ganghuis, dat gekhuis, weet je wel. Waar je een eco hadden. Ja, ja, ah, daar rijdt hij. Bij het ganghuis dan? Ja. Ja, ik kom jouw auto terugbrengen hoor ik. Hij gaat wat? Hij komt je auto terugbrengen. Ik ben ze kwijt, zegt hij. Oké, dan rijd ik even naar boven, dan kun je je auto weer terugkrijgen. Hij is gewoon de politie kwijt in mijn auto. Oh, nice. Echt hoor. Hey, maar je gaat toch solliciteren, toch? Ja. Ja. Ik wil even wat actie zien. Ja, wat een gillen. Ik denk, jij rijdt er een soort weg eigenlijk. Hey, wat ga jij doen? Ja, ik wilde jou even helpen, maat. Ja, dat is een goeie. Dat is echt een goeie. Ze ging gelijk erachteraan. Ik voel hem echt goed. Hey, maar die Honda-feien, als je hem te scherp instuurt, dan gaat hij over de kop, hè?
Ja, ik weet het. Ja, mooi. Wat een gillen. Nou, prettig zaken een beetje te doen. Ja, zeker. Maar wanneer ben je al aangenomen of wat? Nee, ik moet mijn gesprek nog krijgen. Maar hij is er nu niet, dus ja. Helaas. Oké. Wat een gillen. Ja, of niet? Nou, volgende keer als je me nodig hebt, je hoeft alleen maar even een belletje te plegen en dan kom ik je zo helpen. Ja. Echt wat een gillen, jongen. Soms op de verkeerde manier, maar ja, je hebt hem terug, hè? Dus ja, geen probleem. Ja, dat is wel goed, joh. Maar wat ik even niet snap, ik heb een rijbewijs gehaald, maar ik kan geen rijbewijs geven. Nou, dat is raar. Dat is raar, ja. Als hij dadelijk maar niet hier in één keer om de hoek komt rijden, jongen. Ja, dat klopt niet. Als dat gebeurt, dan klopt er iets niet. Nee. Wat een gil. Kunnen we wel bekijken dan? Wat zeg? Kunnen we wel bekijken? Oh, ik kan hem even losgaan. Yeah. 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 Gaan we los. Ja, jij gaat helemaal los. Ik ook. Oh, kies een lekker man. Oh, wacht. Oh, ja. Oh. Die vibes. Jawel. Oh, ik ga helemaal los, jongen. Oh. Oei. Nou, dat was wel genoeg. Dat was het weer. Oh. Ronnie! Oh, hier op de billen! Nou. Hier op de billen! Oei! Op de billen! Ja, ik hoor erbij, hoppa! Hot chick! Zoals kijk bij die boot ook aan. Is goed. Even kijken. Die. Ik ben benieuwd waar die agent uithangt nu. Ja? Hij rijdt, kijken, blokkenpark daar in de buurt. Oh, wat een gillen. Ja, nou gaat die. Zullen we nog een keertje doen? En dit keer van rol ruilen. Ja, dat is een goeie. Ja, oké. Okay. Welk porto zit je? Ik zit op porto 230. Porto check. Check. Mag even iets verder weg, dan kun je erop. Hallo? Porto check. Hallo? Porto check. Porto check, ja? Ja. Nou, daar gaan we dan. Dat is goed. Let's go. Hey, dat zwart geld wat ik heb, hè? Oh, er staat hier ook een hele mooie Porsche. Tegen mij? Ja, tegen jou, ja. Ik had dat zwart geld van die coke. Waar kan ik dat veiligstellen, hè? Oh. Ja, ik kom eraan. Hoi. Ik heb een auto op straat gevonden. Ja, dat zie ik. Ja. Nou, kom op, dan gaan we de politie zoeken. Ja, nee, ik moet even wachten op, hoe heet het? Ik moet even eerst mijn zak veiligstellen. Oh, ik dacht op je billenmaatje. Ja, nou ja. Tibo. Dat vind jij, ben niet goed. Als Tibo in de stad komt, jongen, dan wordt het een vijand. Dat schieten. Dan wordt schieten, geloof mij. Ja. Nee, ik moet even wat afgeven, dus ik wacht even. Is goed, ik wacht ook wel even weg. Nee. Het systeem, jongen. Zo. Nou zie je me nog niet, hè? Jawel. Oh. Give it to me. Ik heb net huisje gehuurd van 7.500. Oh, je gaat alles in het huisje liggen? Dus. Ja, even in mijn eigen huis. Omdat hier nog die kluis nog niet gefixt is, maar als het goed is, morgen wel. Oké. Okay. Morgen als crypto gefixt is. Je hebt het ID 4, hè? Ja. Even kijken. 6-2-6-3-7. Alles wat geld dat ik nou heb, zeg maar, met dit erbij en wat ik in huis heb liggen. En dat is allemaal vol samen, dus. Ja, ik heb je net 62k gegeven, dus. Ja. Wat een vuile snits. Wat? En die maat van je. Wat is het dan? Ja, je nakt gewoon mijn auto. Ja. Ah ja, hij stond open. Dan moet je hem op slot zetten.
Dat is een gang auto, paddenkoek. Die kan ik niet op slot zetten. Ja, oh, dan ben je. Oh, wacht, ja, wacht. Ik pak hem ook even, wacht maar. Misschien ook fijn om gefixt te worden. Rijden. Als je slim bent, zet je hem binnen, ja, want voor mij typeert of die spant die auto daar ergens. Zeker? Als het goed is niet, hè? Als het goed is verdwijnt hij weer, moet ik hem bij de garage ophalen. Nee, gewoon alleen maar binnen zetten, niet in de rode cirkel. Oh zo. Dan blijft hij staan bij mij en dan staat hij ook binnen. Past niet. Oh shit, wil de motor uit. Voor mij staat ook nog, of niet? Ja, die van jou staat er ook nog in. Ja. Om met die spant die pas als de server restart komt. Dat is om 12 uur. Oh, en giller was dat net zeg. Potverdikkie. Zal ik die BMW pakken? Ja, dat moet je wel weten. Schrok jij niet toen, toen ik die auto pakte? Nee, nee, nee. Ja, jij wist al dat ik het was, of niet? Ja, natuurlijk! Boy, niet! Boy. Oh, wel. Daar gaan we, jongens. Ben je mee in het midden? Hilde stoet mee. Oh. Wel fijn dat we niet uit de auto hoeven te stappen om die BMW... Het richt al lekker zo te zien. Ja, of die dat hek los te doen. De BMW drift, jongen. Het is gewoon Tokyo Drift dit, jongen. Dun, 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 dun. Ik drijf gewoon een beetje een doekje. Oh shit. Oh shit. Oh, oh shit. Even wat rustiger. Oh! Die gast die springt op mij heen, jongen. Oh. Oh, ik heb de oude schade. Tering. Ik ras hem zo in die boom, hé. Over ons. Hou. Bij die ene brug, man, dat is leuk. Kom, joep. Wat een politiebrug. Bij die politiebrug. Ja, ja, ja. Als je daar dan net remt, dan vliegen we een kaart over je heen. Kijk wie het eerste gepakt wordt. Ja. Achter wie het eerste gaat. Ik denk ik drie dikke gangs auto's aan. Hier een bal. Hij komt niet echt aan. Of wel? Nee. Een radio. Ik wou wel sirenes, man. Waar gaat hij in? Hij is hier. Ik ben nou bij hem. Oh, kut. Hij zit achter jouw achter dingen zo. Hij komt, hij komt. Ik ga het niet eens proberen. Hi! Daar zijn we weer! Nou gaan we even snel. Je bent er wel stil van. Oh, wat was dat mooi net.
Ik was trouwens die. Oh, ja, ik heb smeres afgemaakt. Ja. Oei, oei, oei. Hij is wel snel hoor. Hij is heel snel. Ja, ik ga nu voorbij het ziekenhuis. Ziekenhuis nog een klein stukje rechtdoor. Gaan we links voor het motel langs. Ja? Gaan we meteen weer links. Ga trucje doen. Richting, richting car dealer. Kino's leuk. Car dealer voorbij. Rechtdoor de brug onder. Links voor de wasstraat langs. Ja. Nu voorbij de rijschool richting Blokkenpark. Ja. Ik ben het even kwijt. Van Blokkenpark rijden we nou. Oh, hij gaat rechtdoor. Ik heb trouwens die 62k gewoon nog op zakken. Nee. Ja, boeien. Ik ben er toch slimmer af dan ja. Hij tp't jongen de hele tijd. Ik weet dat ze mallen. Kijk, jullie kwijt volgens mij, wanneer? In één keer ziet hij jullie weer rijden. Hij klitst als een malle dit. Oh my god. De politiebrug heeft een paal staan, gast. Ja. Ja! Is hij dat niet? Nee! Ja, ik vergeet hem elke keer. Oh, wat een... Oh, gast. Tering. Ik heb vanavond, of nu vanavond meer boetes dan gisteren. Oh. Zit er nou politie bij jou, hoor? Nee, bij mij zit niemand. Mij ook niet. Ik ben ze kwijt. Ja, ze? Hoezo? Zijn het er twee? Nee, het is een ze. Ik hoor hem wel loeien. Wedden, die komt ook weer naar Blokkenpark en die gaat gelijk achter een van ons twee nu aan. Ik hoor hem wel loeien. Nee, ik hoor hem nu ook loeien, ja. Waar dan? Nee, weet je niet. Het ook sirenes. Blokkenpark. Blokkenpark. Ja, we zijn op Blokkenpark. We hebben geen. Ja, is je op Blokkenpark? Ik heb net zijn auto gepikt, hij vloog uit de bocht. Waar is dingen staan? Weet je? Ik ben even tanken. Dag schatje. Dag poepie doepie van me. Nou, durf je het aan? Hij gaat meteen achter jou aan. Ja. Ik ga nu links. Nog een keer links. Ik ga nu over de snelweg weer terug. En dan zijn we die flitspaal ontwijken. Daar ga ik links af. Oh shit. Hey, die BMW is niet makkie, hoor. Nee. Ik ga weer links. Gaan we recht hoor! Hoesje! Hoor je er wel, maar ik weet niet waar het zijn. Oh, hij is gekrest! Hij is gekrest! Waar dan?
Bij de boven, als je naar boven rijdt bij het ziekenhuis. Aan de voorkant. Ja, daar vlakbij. Dan heb je nog die tussenstuk, toch? Bij, over mij heen, die staat op clip. Die was echt mooi. Oh, wel, man. Ja, wij staan hier bij het ziekenhuis. Oké, okay, dan kom ik aan je. Pieter de zaad schieten. Ja, dat... Dat is mijn excuses. Ja, dat is hij. Dat is Andy. Hij vloog net over mij heen, jongen, die gast. Wat een ik kijk naar de politiebureau. Wat een gillen. Zal die toch zijn? Ik denk nog steeds bij de crash. Nog een crash, de kindercrash. De crash, waar die gecrashed is. Ja, ik maak maar een grapje op het pannenkoek. Waar is die gecrashed dan, Wannie? Als je richting ziekenhuis gaat, keer toch naar links, beneden? Net voor het ziekenhuis, dan kun je naar links. Als je daar nog een keer links gaat, dan kom je bij die. Dus vlak bij die, hoe heet die het? Brug op gaat. Als je die brug op gaat, ja. Waar moet hij ergens gecrashed zijn, maar ik zie hem niet. Ja, hier is hij gecrashed. Hij ligt in. Letterlijk waar ik nu hier sta, is hij gecrashed. Zo hier vloog hij op me. Waar is die? Nou, hij is volgens mij weg. Is hij nog wel in de stad? Ja, hij ligt in de greppel, Ronnie. Ja? Oh, wacht. Ja. Waar ligt hij in die greppel dan? Ja, hij is daar, hij rijdt alweer. Oh. Ik heb zijn auto gefixt en hij rijdt alweer. Even weer op de weg gezet. Ik hoorde net al een auto rijden hier. Uit. Hij rijdt nou Blokkenpark. Hij zit nou achter mij aan. Hij zit nou Blokkenpark. Gaan we weer een achtervolging inzetten? Oh kut, ik ben weer geflitst. Ik ook joh, ik heb zoveel boetes, wie jij die weten. Genoeg boetes. Maar staan blijven, meneer, zegt hij. Blijf staan, in de naam de wet. Nou, hij zit achter je vriendje aan. Ik krijg gewoon rondjes op Blokkenpark. Goed te pakken. Daar heb je ze wel, de boys. Oh. Jee, richting ziekenhuis, later, bunna's. Links. Ik ben je vriendje, ik ga proberen hem te slim af te zijn. Weer links, richting bovenplaats. Oh ja, zeg, is die er alweer een beetje bij? Dan ga ik weer. Oh. Moest bij mij net uitwijken. Mooi dit, jongen. Links blijven rijden, Ronnie, dan krijg je geen boetes. Ja, dat probeer ik ook een keer, vergeet het ook een keer. Oh, op die brug wel trouwens. Misschien dan moet je daar rechts gaan rijden, weet ik niet. Nou, nee, dat mag een flikker uit, dus er zit aan beide kanten. Okay. Die ben je gewoon genaaid. Zolang we boven de 130 blijven rijden, niks aan, mag je niet pitten. Ik ben richting ziekenhuis weer trouwens. Als je bij mij in de buurt rijdt, man. Nee, ik zit in Blokkenpark. Okay. Kom ik nou ook in?
Kijk ze bij. Ah! Nu rijdt Lee, kijk nog op bord, hè, met blokkenpark. Op het algemeen alleen maar links. Nou weet ik niet welke die moet pakken. Maar ja, nu. Of niet? Oh shit! Morgen. Morgen? Oh, hij gaat naar de HB. Hij gaat weer... Nee, hij gaat niet naar HB. Hi. Ik rij achter. Hij gaat daar weer naar Blokkenpark. Oh shit. Ja, ik zie hem. Oh. Ja, meneer, ik mag ook even staan. Oh shit. Oh, hij pint me. Hij pint me. Oh, hij pint me. Oh. Direct door, ga op links. Nou ja, nee, dat... Ik rijd nu op de trambaan. Oh shit. Ik heb het hele lie Stadion? Nee, niet stadion. Haven? Ook niet. Ik heb ook een lampje. Kut, sorry. Lekker coördinaties, Ronnie. Ja, sorry man. Ik probeer die auto te weg te halen. Oh shit. Dan blijft hij hangen omdat iemand kijkt mee. Berk. Wie kijkt er mee? Dat weet ik niet. Zijn we met z'n vieren in de stad? Oh, hi. Wie is dit? Ik heb een lampje. Ja, lampje. Ja, lampje. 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 Zijn jullie maar bij Blokkenpark in de buurt dan? Nee, we komen nu naar Blokkenpark. Ja, met een lampje. Hoppa. Hey. Ja, mijn auto is een beetje stuk. Als je vergiet je nou. Ja. Ik heb een probleempje, mijn auto is een beetje stuk. Heb jij een repair kit voor me? Kijk toch. Oh. Kijk, topper. Ik weet niet of die stuk is eigenlijk. Dat, is gefixt. Dat is die pannenkoek dan. Ik weet niet. Oh shit! Ja, agent aankomende. Oh. Ronnie, wat lekker Ronnie. Oh shit. Was op die brug, hè? Ja. Dat is Ronnie, ik, oh shit, ah, ik heb weer een bord. Godverdomme. Ik ga richting, ik ga Sandy. Yo. Snel weg. Oh shit! Of zo met die douanepaaltjes dingen, hè? Oh ja! Ja! Moet je helemaal rechts aanhouden. Dat is goed. Dan kunnen we voorbij. Komt ook in. Komt die nou nog? Ja. Jongen, die lacht ze de ballen uit de broek met al die boetes voor iedereen. Wat is dit? Hier staat iemand. Oh nee. Het is gewoon lampen. Nou achter mij aan. Oh ja. Dat is een man die klitsen als een malle, joh. Ja. Ik er eentje ding. Oh shit. Was jij dat? Nee, ja, ja, nee. Kijk, hij gaat keren. Shit. Oh shit, achteruit. Keer hem op. Kom die kant erop. Je hebt die douanepaaltjes daar, hè? Zoiets? Dat zijn in één keer drie auto's hier. Ja. Lekker, man. Ja, kijk ze rijden. Netjes, hij probeert het wel. Ja, hij probeert het wel. Douanepaal, shit. Oh shit! Oh, het gaat terug richting Blokkenpark. Yo, we zijn achter je. Leuk, dan ga ik in één keer remmen. Kijk wat hij doet. Ja! Oh.
Grandioze. Oh! Oh nee, ik ben stuk. Ik ben stuk. Daar ben je mee. Dan blijf je niet. Echt grandioos. Oké, ik heb mijn auto weggemaakt. Later. Ja. Hey, die Porsches gaan wel daar hard hoor. Dat gaat kopen. Hé? Hey. De Porsches gaan wel hard hoor. Ja, maar die Audi ook wel hoor. Hij houdt ons makkelijk bij. En maar omdat hij glitst elke keer, snap je? Hij heeft wel niks meer. Ja, rij me naar mijn BMW. Alsjeblieft, Roel. Dank u. Ah! Ik ben wel een goede pick-up driver, of niet? Waar is die? Waar is die? Oh, hier staat hij. Hij is politiebureau. Oké. Hij heeft een nieuwe auto gepakt. Wat rust hè? Ja, hier staat ook een auto. Waar? Hier, bij voorbij HB. Maar ik vind daar gewoon niet actief. Ja, welke mooi pak heb ik? Hij is dan links gegaan. Oh ja, dat zie ik. Oh! Ik ben nou blok gepakt. Grandioos dit, jongen. Hij gaat nou rechts. Richting politiebureau. Oh ja, heb je gewoon eentje negatief? Ja. Nou, om even aan het praten en... Hij is volgekruist. De hemel. Hij is gekruist, wordt er gezegd. Waar staat dat? Oh, blokken pakken rijdt hij. Wie is er gekruist? Popo. Oh. Oh, oh, hij rampen! Staan blijven! Hij rampen! Ga hem hoor, ik heb hem mee. Hij rampen gewoon! Waar ben je dan? Ik ga er. Afgeflist, godverdomme. Oh, ik ben hem al kwijt. Ik zie wel één lampje in mijn auto pakken, hij is weg. Hij is weg? Hij is terug naar HB. Ik zit achter hem. Hij is achter HB. Achter HB. Hij zit achter HB, wordt gezegd. Ja, dan denk ik dat wij zo snel weg zijn daar dan. Ik sta gewoon in HB. Hij heeft mijn wapen, hè? Echt waar? Mm-hmm. Hij kon geen wapens pakken uit de kluis. Ik zei, nou, neem niet van mij, maar. Ik heb gewoon 12.000 aan boete. Ik zit op 10.000, niet over. Ik zit 12.000 in de min. Tering, ik 10. Iemand had je nog gewoon, hè? Hey, kijk daar. Hier. Ik sta gewoon achter het hek van HB. Hallo. Wanneer is die agent? Ik probeer hem naar HB toe. Hij komt waarschijnlijk zo naar binnen. Ik zie hem, hij is voor het HB. Ik weet niet waar je loopt, maar hij komt dan weer achter mij aan. Ik sta weer in mijn BMW. Beter.
zit achter je vriend aan. Ik kom nou achter mij aan, ik kom naar het HB. Ja. Hey, ik ben hem kwijt. Wat is die? Ik hoor hem wel loeien. Oh, hij staat gewoon achter mij hier. Achterkant HB rijden we nou. Ja, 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 ja. Hij schiet op mij. Hij schiet op mij. Oh, maar hij schiet graag. Dat zie ik je. Zo gek zoals wij nou alleen een oesjes pakken. Ik rij die brug over bij HB, ga ik links voor Lester langs. Nee, ik ben hem op ook kwijt. Ik rij weer terug over die brug zo. Ah, hij rijdt weer naar HB. Oké, okay. Ik rij over die brug. Hij gaat achter HB. Hij is weer voor. Zelfde rondje rijden hier. Bonnetje. Nee. Ik heb een lampje. Ik heb een rood lampje, kut, sorry. Ah, er is jouw erin. Ik denk dat het je eigen hebt opgegeven. Oh shit! Oh shit! Oh shit, ik ben gekwist. Ah, hij tikt hem dus op de binnen. Ronnie, help. Spawn bleven nu uitstappen, handen omhoog, handen omhoog. Wat is? Spawn bleven uitstappen. Kom blijven rijden, kom blijven rijden. Oh! Hallo! Als je. Oh shit. We moeten dit snel fixen. Stap uit. Ah shit, wacht! Fuck en! Ronnie! Oh shit! Kom, stap in. Oh shit! Nee. Oh. Ik ga achterin! Stap erin! Kom daar! Stap in! Ren! Stap in! Oh, stap in naar je landtak! Oh, dit. We zitten hier in één auto, dat moet wat. Wat is hij nou? Iedereen stil. Mag hij eens terug, dan kan hij die Porsche pakken. Ja, dat is wel een idee. Ga je Porsche pakken? Oké, op. Ja, op verzegen. Van blijven. Oh! Reden! Reden, sorry. Oh! Oh! Oh shit! Nee. Onze band, nee, hij heeft onze band. Nee. Rijden jullie nog? Ja! Waar rij je nog? Oh. Ah, hij komt naar buiten, hij komt eraf, volop. Hij komt nu met de auto. Ja,
In de staat, hoor. Breng mij ook even naar mijn Porsche. Dan kijk ik over naar rijden. Waar stond jouw Porsche aan? Ja, hier achter. Ergens. Die stond hier rechts. Hij rijdt je, hij rijdt je, hij rijdt je. Oh! Zo! Weg. En daar staat hij, rem maar door. Dat is voor dadelijk. Lekker hoor. Ho! Oh, oude jongen. Hoppa! Achter jullie aan. I know. Komt achter ons. Pardon. Heb ik redden in die bocht. Nee, ga niet vegen. Wij gaan nu naar Blokkenpark. Yo. Ben er maar uit. Ik sta op Blokkenpark. Want daar rijden jullie. Aha. Ik weet niet waar hij zit. Pak een beetje. Ik rij even naar zijn post toe. Yo. Ja, komt ie. Ik zeg dat die andere gast ook naar die post moet komen. Ik ga die jongens om dit 20k geven, omdat ik zo sportief meedoe. Ja, is goed. Hey, hier stond hij toch, je post? Ja. Die heeft hij in beslag genomen. Kut. Hij is weer achterkant HB trouwens. Achterkant HB, oké. Okay. Waarschijnlijk weer binnen. Ja, hij is aan het schieten. Hij is aan het schieten. Zo op links. Hoe loopt het nou niet uit? Duut. Hij dacht ja. Ja, tuurlijk. Maar ik vind dat deze kant weer. Ja. Ik zag hem daar rijden. Hij rijdt. Ah, nee, andere kant op. Hij rijdt rechts van je. Hier rechts. Hij rijdt hier rechts nu. Hier, daar rijdt hij rechts voor je. Uh-oh. Hij gaat volledige bom op ons doen nu. Wee! Mayday. Nou, bel je vriend, bel je vriend. Onderweg. Waar zijn jullie dan? Blokkenpark. Ja, ik raak je niet. Ah, ik lig plat. Oh, hij schiet hem. Ja, stop hier, stop. Shit. Hij schoot net op Andy. Kom, help! Ja, oh, terug! Andere kant! Links. Sta je de andere kant? Nee, achter jullie. Oh, achter ons. Waar? Ja, ik zie hem. Oh! Oh nee! Help! Yo, rij je. Nee, achteruit, kom! Nee, ga niet. Nee, wat die. Ik leef nog. Hij leeft nog. Hij leeft nog, zegt hij. Maar kijk, hier, stop! Ah! Oh, ding, ding! Stop it! Shit. Oh, ja, shit. Man, niet uit. Ik fix die shit. Oh, what the fuck, man? Phew. Joke. Dat was op het knippertje. Ja, dat was op het ja. Geloof me, hij gaat vol op ons in, let me op.
Hou wij volop in. En dan rennen we met z'n allen. Joehoe. Waar ben je? Hij staat bij mijn BV. Ja. Ja, daar. Pak hem, Ja, hij gaat rijden. Pak de BV. Maar niet bij de BMW, Laat mij rijden. Ja, ik heb nog volle fuel. Laat mij rijden. Kom. Nee, stap in. Jongen, ik kan toch snel fixen weer. Ja, maar je rijdt zo weer kapot. Gas. Oh shit. Oh. Dat leuk, oh shit, hij gaat achter mij aan! Ja, hij zit achter mij aan! Shit! Ja. Ik ben weg! Ik hoor twee sirenes, what the fuck? Ik hoor twee sirenes. Twee? Ja, maar... Hè? Ja, wat? Maar het is maar één agent. Ja. Ik denk dat de achterkant HB is. Zou je denken? Ja. Rij. Hij is HB of nieuw auto gepakt. Ik ben naar Arena. Tering. Maar het is een aardig stukje. Hè? Richting vliegveld. Bij Arena gaan we rechts. Richting de haven nou. We gaan nou richting UWV. Blokpark. Oh, hij zit achter mij. Shit! Ah! Ik heb een boete, jongen! Ahahaha, tering! Maar is de moeite wel waard, 100%. Jazeker! Oh, hij crasht, nice! Hij crasht! Ik ga driften door de bocht en hij crasht, nice! Okay. Lekker, man. Nice. Daar achter ons, man. Oh, fucked up. Mooi. Echt, hè. Hij heeft de moed opgegeven. Ik ben ook aan de moderator. Oh shit! Ja, we hadden graag. Oeh, daar. Hij gaat maar rammen. Oh, mistmoes! Je hebt gemist. Oh shit, hij rammt me nu. Hier, hij rammt me echt hard. De money. Oh, de money wat hij doet. Boeien. Het zwart geld in heel veel velen. Ja. Oh, hij is boos. Hij is echt boos. Oh, joh. Hij is echt boos. Is een man die klitst, jongen. Hij is echt boos. Ja, mooi. Kut als hij zijn hem verandert. Hij draait om, Ronnie. Oh, shit! Mijn auto is bij de Toto. Hij ramde me net, hè. En die is een zachtjes ook, hè? Hij ramde hem echt goed, jongen. Oh, die. Lekker toch. Ja. Ik moet wel zo weg, Ronnie. Gaan we wel zo de stad uit. Is goed, man.
Hij moet slaapje doen. Aha. Ja. Ja, dat is al. Ha, mispoes. Oh, hij ramt ook alles, die gastjongen. Oh, ja, hij blijft wel bij je. Hij blijft wel bij je. Oh, oh, ik heb gehad. Oh, ik heb hem gehad, je dude, Harry. Bang, bang, gemeen. Wacht, moet je even wachten, Komt hij, wacht, dat hij wacht aan mij van jou. Even wachten op je jongen. Je moet wel een beetje de kans krijgen, want dan... Joehoe! Gaat hij omdraaien of wat gaat hij doen? Nou, stil, stil. Ik denk dat hij gekrest is. Oh shit, nee! Help! Ja, mijn jongen. Maar hij rijdt aan de meneer, hij rijdt eraf. Nee, met geen kans. Ik ga achter hem aanrijden. Maar wie zit jij in de auto dan? Justin. Nou zijn de rollen omgedraaid, nou ga ik hem pakken. Of zeg je, Ronnie? Maar wie zit je nou in de auto? Bons toch? Politie, staan blijven. Politie, staan blijven. Politie, staan blijven. Staan blijven, politie. Staan blijven. Hij gaat zo schieten. Moet hij proberen. Niet maar pam pam, moet proberen. Ik hoor dat. Wat komt hij nou naar buiten gezet? Zeker. Hij is binnen, Waar is hij? Oh, hij komt. Ik ga even wat de zuiver pakken. Zetjes op, hè. Ach, die deur is al drie kwartier op, kijk. Oh, maar wie niks doet. Nou, ik denk dat hij erbij klaar is, joh. Denk je? Ik ga wel even naar hem toe. Ik loop even naar binnen, mama. Nee, hij komt weer. Stop in, Rudy. Oh, shit. Gaat hij nog verder? Nee, hij rijdt mij achter nog. Ik ben in de AB. Oh! Ronnie, hij is bij jou. Kom naar buiten. Ik sta hier. Stop in. Staan blijven. Staan blijven. Oh shit. Oh shit. Ja, Ronnie is te lul. Terugkomen naar hier door het poortje. Ja, Ronnie is te lul. Hoi, mijn jongen. Welk poortje? Oh, je bent door het poortje. Loop naar beneden nu door het poortje. Loop naar beneden snel. Kom naar buiten, Likjes. Hij zit echt op zijn deel tijd. Ik sta buiten hier. Stap in. Nee. Oh, hij schiet. Hij wordt die. Handen laten zien nu. Ja, maar ik doe niks. Handen laten zien. Ren naar buiten. Ren naar buiten, Ronnie. Ren naar buiten. Handen omdraaien, nu. Stap in. Hij heeft een bandplek. Nice. Kom maar, nog steeds omhoog. Ik ben gewoon mijn haarbenen binnen gelopen. Alles. Het... Zo sportief dat hij het zo blijft oppakken. Ja, zeker. Ik denk dat hij nou een report gaat maken. Ook. Ja. Hij heeft wel een tijdje veel. Wat ga je nou doen? Ja, mijn band is lek. Maar jij gaat de stad uit of? Nee, de band is lek. Sorry, BMW's hem laten zien.
ga heel even naar deze gast toe. Ik kan hem niet fixen, maat, dus... Dan moet je even je vriendje roepen. Ja, die is even bij die agent. Ja. Komt goed, ik rij wel weg zonder... Ja, maar even naar AB rijden. Dus. Het is nou even leuk geweest, even zeggen dat het wel... Hè? Ja, is het. Ja, snap ik. Van dus is het VM ook zo lullig, dus... Stop. Ja, heb je wel je best gedaan. Maar echt, jongen. Die guy heeft al twee kogels in zijn been gehad, die één. Ik weet van niks. Iedereen even healen. Ja, dat was wel kei goed, jongen, echt wel. Ja, op het begin dat ik jouw auto pakte, Ronnie, dat was pas goed. Ja, dat was wel een goeie. Ja. Heeft u een rijbewijs? Ja, die heb ik. En ik geef het, lukt het me niet. Kom jij ineens al lopen, je pakt die auto, je rijdt zo weg. Hij gelijk, hey, wat ga jij doen? Ja bro, opeens iemand komt daar ingelopen, pakt die auto, rijdt gewoon weg. Ja, kom maar. Ik zeg niks, man, niks. Mooi. Rijdt gewoon weg. Er staat een fucking gun op je neus en je gaat lopen. Hey, hoi, hoppa. Hier, oh, checkie, kom daar, op! Oh, ja! Alleen die spatiebalk, alleen maar die spatiebalk, jij! We gaan niet die fucking auto ook stelen, daar gaan we niet aan beginnen. Hé, maar jullie mogen nog steeds handjes winnen. Weet je zeker, ik schiet gewoon weer even. Oké, je bent te lang. Ik heb zijn auto gestolen. Nee, stap niet in, ben je gek? Stap in die oude politie, hoor. Nee, ben je gek, maar ik ga niet in de waterbak zitten. Cool. Hallo. Weet je waar ik zit? HB. In je oveen over die poortjes. Oh, dat is jammer. Gaat hij nou gewoon een echte stad, hè? Wie? Ja, Gil. Ja, nou, boeien. Sowieso. Ja. Ik ben in de wapenkleus. Maar waarom heb HB nog gesloten dan? Doe maar eens. Oeh, lijst. Je kunnen ze knallen, he. Goed, hè? Oefenen met schieten, nice. Gewoon schietbaar. Nice. Dit is de kantine, kunnen ze eten. Kleedruimte. Netjes. Ja, Ron, ik rij even naar het gangenhuis. Dan zet ik mijn auto even weg en dan is Robben. Ga ik er wat tussen. Yo. Hier is dan een tas. Hier is dan een tas, jongen. Ik ga voor die tas, jongen. Geef me die centen, jongen. En met Justin. Justin. Hallo.
Oh, dan heb je geen auto. Dan wordt lopen. Lopen, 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 lopen. Hoeveel kost dit? What the fuck? 2830 per week? Ben je niet helemaal lekker of zo? En anders kopen. Even geld pinnen, want ik sta in de rood, jongen. Jeez. Nou, ik nooit genoeg natuurlijk, hè. En wat doe ik nou met mijn 20k boetes? Nou ja, ik had 13k totaal. Ik heb net 1 moeten leveren. Dus ik sta nog steeds 5k in het rood. Jongen. Zo goed als hetzelfde. De ellipse. Dus ja, nu kan ik ook niet mijn eigen auto pakken natuurlijk. Die staat nog bij de clubhuis. Waar ben jij? Mijn garage. Ik zet mijn auto nou weg en dan ben ik weg. Ja, hallo. En ik dan? Ja, maar hoe kom ik dan bij mijn auto? Dan heb je een vriendje nog. Je hebt je vriendje nog. Krijg toch de schoppers, jongens. Ah, daar is die. Wat heb jij? Kut. Even kijken waar die is, hè. Hij staat gemute. Viesbuik! I'm the winner! I'm the winner! Yeah, I'm the winner! Jij gebruikt een hek! Jij gebruikt een hek, vader vieze hond! Ja, schrik dat! Jij gebruikt een fucking hek! Rot op! Echt wel! Jij gebruikt een hek, jongen! Help! Help! Stop! Waar is de stop? De dag dit. Help! Help! Kan ik even mijn levels op waarderen als ik erin? Oh! What the fuck? Wat is gebeurd? Ik ben beschoten. Huh? Ah, dit is je vuile, vieze hond. Dat is hij. Ja. Mute me maar. Jij vuile, vieze. Je schiet gewoon de verkeerde dood. Hij schiet gewoon de verkeerde dood, die jongen. Waarom schiet je mij dood?
Ja, nou zeg je niks, hè. Je kent mij wel muten, maar dat werkt niet, joh, maar. Wat is dat? Ja, wat is dat? Ga naar die raar zitten doen, jongen. Je ploffen zo neer, jongen. Het was slash kill. Serieus? Oh, wauw. Maar nou leef ik wel, maar 50-50, want ik kan niks doen. Wacht, ik kom eraan. Hey, stop met slaan, jongen! Stop met slaan, je vieze hobo! Stop met slaan! Wat kun je nou niet aan? Zwart-wit. Wat kun je nou niet aan, ja, zwart-wit? Ja, zwart-wit. Ik sta in een zwart-wit beeld staan. Ik kan niet praten in spel, ik kan niet communiceren in spel. Ik kan zelf niet dansen in spel. Nee, nog niet. Nog steeds hetzelfde. Ik ben nog steeds dood. Nou heb ik kleur. Maar ik kan nog steeds niks zien. Ja, moet ik weer verdood. En dan nu weer tot leven wekt, dan lukt het wel. Even kijken, dan moeten we het even anders doen. In de twee, ja. Hier. Nee. Nog steeds dood. Jezus. Ja. Dan moet ik even slash healen. Of slash revive. Slash. Zes. Yes, nou ben ik er weer. Lekker hoor. Sla die gast zoals ze kallen. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Ja, ja. Oh, ja, ja, met de handen, ja. Doe dat, fuck met dat. Oh shit. Hij is gek hoor. Oh. Oh. Dat is nodig. Ja, je ook, jongen. Oh. Denk eens, wat is belden? Oh. Oh shit. Als het niet wat is, dan moet ik maar gewoon belden. Oh. Yo. Ja. Ja, natrappen. Ah, oh, trapt hij mij in, god. Oh, hey, joh. Ja. Oh, een beetje met water aan hier. Oh, da. Kijk, een vliegen die man. Hij leeft nog steeds, hoe kan hij leven? Ja. Hij kan niet leven. Waar is hij? Hij is uitgelokt, Flikken. Pussy! Echt jongen. Ook snel gaan witwassen. Ja. Oh. Sorry. Ik ben er van door hoor, niet tot morgen. Is goed maar. Tot morgen. Hij is er van tussen, zegt hij. Wat een jongen. Kun jij toevallig vervoer regelen dat we even naar de ganghuis gaan? Dan kan ik mijn auto pakken. Ook goed. Want ik heb geen geld meer voor de spawn. Hè, want... Ben je nou mee of niet? Nee, ik hang. Ja, je bent wel bij me. Nee, ik sta nog steeds hier op de plek waar we stonden. Oké, dan ga ik je even hierin halen. Ja, dat was makkelijker, ja. Ik denk dat dat werkt wel, maar... Even dit brengen. Ja! Dan mag je een spatgeld pakken en dan gaan we naar dat ding. Wees maar. Ik weet niet, kun je ook aanbellen om hier naar binnen te kunnen? Als goed is wel. Menu? Nee, ik kan alleen huren en anders kopen. 1,5 miljoen! Ja, dat is niet normaal. Voor zo'n krot? Ja, dat is de beste keert van binnen, hoor.
Ja, maar die ziet er niet uit, jongen. Ziet het er toch niet uit. Ja, dat niet, hoor. Kan we nog een likje verf gebruiken? Object verwijderen. 133-803. Hap, bijna 2 ton, Ronnie. Jongen. Maar gaan ze nog wel die verkeersboetes omlaag zetten dan, of? Ja. Ja, dat is echt ziek, ziek hoog hoor, he. Dat klopt. Echt een grapje. Oh, het is 11:30, 10. Ja, the times is flying when you have fun. Ja, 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 ja. Wel even wennen aan dat nieuwe menu, ja. Ja, vertrek. Kom! Val even naar beneden. Kom, we gaan met de helikopter. Met die helikopter. Oh ja! We hebben weer. Lekker, hoor. Lekker in stijl, jongen. Ik wil nog een andere helikopter erbij hebben. Dit is niet echt een dat je denkt van, nou, dat is echt een stoere helikopter. Hij is wel ziek. Oh, best hard. Ik vind dat dingetje, hè? Tussen 240. Nice. Ja, ik ben niet zo'n hele toppiloot, hoor. Maar het ziet wel stoer uit. Even kijken. Land ik hier achter, dan ga ik even gewoon wit wassen. Is goed. Allerlei knoppen in te drukken. Kijk, zo ja. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Gaat helemaal mis hier. Ja, gaat op zich wel goed. Even kijken wat ik nou ga doen. Waar ik gespiest word. Ik denk al ben ik gemute, maar ik ben niet gemute. Ben je niet gemute? Oké. Hij heeft wel 10k gehad net van mij, die jongen. Nou. Dat leuk, nee. Ja, maar had ik ook niet. Ik had 20k aan boetes, dus Jong. Ik ga nog heel even en heb ik hebben we weer allebei een tonnetje. Leuk, ja. Ik heb ook een verstopplek gevonden. Goddies. Bij het blokkenpark heb je toch die P toch? Met een paarse bord. Ja. Ja, nou dan moet je gaan staan op de achterste rand. En dan gewoon blijven staan. Lijkt net of je met je gezicht tegen dat bord aan staat. En je kunt zo altijd zien een armpje tevoorschijn komen. Tjoo. Oh, mijn monies.
Maar ik ga zo wel straks afsluiten hoor. Want ik morgen een uur eerder op mijn werk zijn. Omdat ik heb mijn werkbusje staan, hè. Moet ik legen, schoonmaken. Dus ja. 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 Yeah. Oh, en ik heb ja salarisverhoging gehad. Ja, jongen. €250 meer. Lekker, hè? Ja, in verband met, hoe heet het? Hoe heet het? De hoogste, alle kosten wat omhoog is gegaan, hè. Omdat wij met een CO zitten, ben je verplicht op zoveel, zoveel moeten neerleggen. Maar dat was nog te weinig eigenlijk. Dus de bedrijven, of de baas, hebben het even omhoog geschroefd, om het zo te zeggen. Wat beter. Ja, het is echt... Hoppa! ID6 toch of niet? ID6 ja. Ik weet het nog niet aan. Pixel even. Naar de bank. Oh, ik heb de monies toch? Hallo. Waarom werkt het niet? Uh-oh. Ja. We have no control. We're going down. Lekker! Dan moet ik daar gelijk op mijn bank storten, hè? Dat is wel zo slim. Starten. 9. 7k op zak en 91k op de bank. Hoi, mijn jongen. Bijna weekend. Huh? Bijna weekend, zegt hij. Die is niet goed. Bijna weekend? Ja, het is toch bijna. Nou, het is hoe je het bekijkt, maar... Kijk, morgen is de week weer door over de helft. Ja, oké. Okay. Nou, dan zou ik in mijn geval, zou ik zeggen... Dan doe ik overmorgen nog en aan wie vrijdag vraagt, die kan de tyfus krijgen. Ja, dat is het weekend, ja. Dus ja, ik heb bijna weekend. Ja. Lekker, man. Lekker. Lekker, hè. Lekker, wat een luxe leven. Justin, mooie zaterdag, hoor. Ja. Kiel. Jij leeft echt onder werken. Ja. Nee, het werk leeft om mij. Nee. Wanny? Ja? Ben je goed verzekerd? Goed verzekerd? Ja? Nee, ik heb geen parachute! Wanny, ben je goed verzekerd? Nee! Oh, dat is vervelend. Ga je eruit springen? Ja, ik ben al. Oh shit. Fuck. Oh, no clips. Shit. Hij overleeft het ook nog. Let op.
Hoppa! Die man die over. Nee, ja, ik doe gewoon slash shift, paddenkoek. Oh, je bent er zelf weer gaan zitten. Ja, en dan eventjes controle gepakt. Hoppa! Hé, hey, wie is er goed verzekerd? Nou, jij. Jammer. Hé, hey, ja, ik heb mijn skills. Jongen. Justin. Ja. Keigoed. Slash kill en dan 6. Nee. Bullshit. Steltje lafhaat zijn jullie. Dat doe je toch niet? Wat zeg je? Nee. Ik zeg dat je hartstikke liever. Oh. Pas erop, hè. Godsamme. Als jij nog één keer. Hier. Ga jij even liggen. Liggen, zei ik. Liggen. Wat zonde. Lekker dan. Wat zonde. Zo even mijn oude garage zit. Maar als je hem hier in een garage zit, hè, dan komt hij toch niet meer terug, of wel? Nee, maar hier om de hoek zit een garage. Ja, dan komt hij al terug, maar dan moet je hem bij de import ophalen. Hoi! Wat doe je? Ik doe niks. Waar is mijn auto? Dat weet ik niet. Ja, gast, come on! Ik doe echt niks. Ik ga niet steeds auto terugkopen, hoor. Dat is lullig, man. Ik druk één keer één en mijn auto pleiten. Ja, weet je hoe dat komt? Nou? Jij stond net beneden te toeteren, toch? Nee. Ik sta hier. Ik ben hier voor het hek, om het hek open te doen. Ik druk op één en ploep. Auto weg. Fuck. Nee, serieus, ik heb niks gedaan. Echt niet. Ja, dus daar moet ik weer nagaan denken waar ik hem vandaan heb getrokken. Was gewoon me elke keer 500 kosten. Ja, daar ben ik er ook zo doorheen natuurlijk. Ja, nou, dat snap ik. Ja, want hier kun je geen auto's pakken, niks, snap je? Ja, gangauto's, man. Ja, ik heb serieus niet weggespannen ofzo. Nou, mag niet. Ja. Dan log ik hier wel uit, joh. Ik wil wat geld doen. Nee. Ja. Ben jij gek? Ik zal bij de import weer ophalen. Nou, mag niet uit. Zou dan? €2. Ja, daar kan ik veel mee doen. Nee, 2000. Nee, dat is €2, joh. Ja, je kunt mijn pik zuigen. Ik zie die nul dan niet. Oh, ja. Maar er is hier veel meer aan de hand. Oh, server is dat. Dat is een car wipe voor de server is dat. Ah. Kijk. Hier, de fontein is weg. De plantenbakken zijn weg. Ja. Het is toch? Dit is wel meer dan alleen je auto. Ik weet niet hoe dat kan. Straks is het ganghuis weg. Staat er een tentje? Toek, alsjeblieft. Dat staat alleen nog een tentje. Ja. Of in die bouwkit hier. Ja, en dan stappen we in zijn tentje. Een tentje ontiegelijk groot, waar we denken: zo! Dat is handig, goede onderkoffer. Ik kan gewoon op een bouwterrein zitten, op een tentje. Om de politie bezoeken. Waar zijn ze toch? Dat lijkt me echt een goeie, jongen. Dus 100%. En we hebben zoeken en waar we z'n allen in het tentje zitten. Sukkel. Ja. Mooi. Echt. Ja, hey, ik ga de stad uit. Ja, ik ook. Ik vind het leuk geweest. En dan ben ik morgen wel in de stad, maar niet lang. Omdat ik donderdagochtend vroeg een afspraak heb. Ja. Dus dan moet ik ook weer... En vroeg mijn bed uit. En ik ben dan geen vroege opstaan, dus... Jij hebt al weekend, zeg maar. Nee, ik heb geen weekend. Hoe kom je daarbij? Jij leeft op weekend. Ik leef op weekend. Ja, jongens. Zodra zaterdag voor me is, jongen, dan gaat de wereld voor me open. Dat wil je niet weten. En dan is zondag. En dan is zondagavond om 10 uur. Zeg, godsamme, het weekend is nu alweer voorbij. Ja.
Dus, nee. Had ik maar weekend. Zondagavond om 10 uur al. Ja. Mm-hmm. Ja. Ja, en dan weet ik het al. Hè. Dan is het nog een paar uurtjes. En dan ken je nog een paar uurtjes gamen. En is van, ja, dat was de weekend. Ja. Ja. Ja, ja. Welkom in de grote mensenwereld. Ja, precies, ja. Ja, ja. Dat is wel zo. Echt, hè? Wat gewoon genaaid bij bij staat. Op dit moment wel, ja. Want ja, luister, kijk, mijn baas kan wel zeggen, kijk, je gaat met 250 euro omhoog qua salaris. Maar er schiet toch geen ene flikker mee op. Nee, we kunnen een zakje brood verhalen en een treetje bier. Oh, jongen. Ja, nee, serieus. Ik ben, wat is het nou, maand, of kijken, nee, zondagavond ging ik even naar de winkel. Ik denk, nee, even een paar boodschappen halen, toch, hè? Door de week zo even voor de brood, beleggen zo. Nou, normaal ben ik, dat is het, 3 tientjes kwijt of zo. En dan kon het Griekje gewoon heel droog zeggen, dat is dan 74 euro. Ik zeg, u zegt, wat? 74? Ik zeg, ben je niet lekker of zo? Wat, voor dit? Ja, meneer, daar kan ik ook niks aan doen. Het is allemaal een beetje duurder geworden. Ja, dan kon ik het niet laten. En ik zeg het gewoon in de winkel. Dus ik ken die bek niet wij open. Ja, ja. Ja. Ja, sorry, kan ik ook niks aan doen. Dus nee, zou ik ook zeggen. Ja, toen kwam die kerel van die jubbo erbij. Die bedrijfsmanagement. Hij zegt, wat is er? Is er een probleem? Dus ja, zeker. Wat dan? Normaal ben ik 30 euro kwijt voor een beetje beleggen en een pap en een paar... En voor drie brood. Ik zeg, moet je nou horen. Hoeveel was het ook weer, meisje? En ze noemt het op. Hij zegt, ja, dat is best veel. Ja, dat is best veel, hè? Dus ik zeg, weet je wat? Ik zeg, weet je wat doen? Ik zeg, hou jij de beleg even? Want Jumbo is de goedkoopste. Je bent niet lekker bij je kan. Dus ben ik naar Albert Heijn gegaan. Dat is wat? No. Albert Heijn, 53 euro. Ha! Ik dacht, wacht even. Dat is een goeie. Albert Heijn is de duurste, ja. Toch? En dan ben ik met dezelfde boodschappen eigenlijk, ben ik teruggegaan naar de Jumbo. Ik heb het gewoon midden in de winkel gezegd. Wat ik hier kwijt ben, ik al wat daar gekopen. 53 euro. Meneer, wilt u dat niet hard zeggen? Ik wel. Ik bepaal zelf wat ik doe. Gratis reclame. Ja. Ik zeg, mensen, Albert Heijn is goedkoper dan de Jumbo. Nou, dan zag je mensen tot twijfelen. Dan stonden ze met een karretje en een mandje. Ik zeg, ik heb hier de bon. Wil je de bon zien? Nou, er kwam er eentje bij me. Die zei, mag ik je bon zien? Ik zei, ja. Hij kijkt. Hij had nog gelijk ook. Die man zegt, hey, ik wil dat jij de winkel verlaat. Ja, maakt niet uit. Ik ga nu naar Albert Heijn. Doei. Lekker. Ja. Hey. Ja. Hey. Ja. Maar dat slaat wel in, hoor. Hey. Precies. No. Zeg, gelukkig eentjes. Nee, joh. Dat is, die prijzen schieten de pan uit, jongen. Dan denk je ook van... Waar gaan we naartoe? Dus, ja. Wat zegt die Andy nou weer? Morgen ben ik weer de redder bij de Wouten. Ha! Je moet eens aangenomen worden. Nee, ja, via Twitch. Ik zeg altijd, je moet eens aangenomen worden. Dus, ja. Wat een keer. Die Arjen die stuurt me dan een berichtje. Die Wout. Ja. Mag jij die staf in game? Ja, man. Kei leuk. Echt, hè. Hey, maar ik ga afsluiten. Goed, man. Is goed. Fijne avond verder nog. Ik spreek jullie ja, morgen weer. Yo. Yo. Zo, mensen. Ik ga afsluiten. Het is leuk geweest. Ik ga mijn bed opzoeken. Ik zou zeggen... Doe hetzelfde. Ga lekker slapen doen. En ik spreek jullie morgen weer. Ja? Oké. Okay. Nou, toodles. Bye bye.